Goeien, dit is het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is Jon Steertelid Sieberen Postumus van de FNP. Ja. Friesland zelfstandig. Die gjalp hebben al een skoftje net meer jet. Maar de FNP poetst zijn kroonjuwelen weer op. Friesland met zelfs onder het roer willen de Friesk Nationaal. Daar wordt elk beter van. Maar is dat wel zo? En zitten de Friesen daar wel op te wachten? We vragen die we voorlezen aan Sieberen Postumus, stedelid van de FNP. Welkom in het Politbureau. Dank u wel. Waarom kom je hem er nou eigenlijk mee, maar dit plan? Het is een uitwerking van een visie die wij al in 2013 vaststeld hebben. En er heeft een thinktank, Dwaande West, een werkgroep om dit uit te werken. En daarom komen we er nou mee. Maar het idee bestaat eigenlijk al 60 jaar. Waarom kom je nou pas met het plan? Ja, de FNP die heeft eigenlijk meer Citizenship eigenlijk altijd wel in zijn programma gewoon. Maar je hebt het nooit goed onderbouwd. Nee, omdat we die visie dus vaststeld hebben, toen heb ik zo van ja, nou maar wat ik uitwerken. En daarom hebben we dus alle jaar banen, alle jaar onderzoeken, maar ik nou wat de bevolking van Friesland zelfs wil, dat hebben we uitgezocht en goed op papier zetten. Ja, maar de vraag is waarom het 60 jaar worden voordat je hem nou eindelijk eens een keer maar in onderbouwing komen van wat je hem eigenlijk al 60 jaar willen. Ja, het is nooit te laat om zoiets uit te werken voor zelfs. En het is, ik zei van, je ken ik heel vaak zeggen van Den Haag het met oors, maar we willen een antwoord hebben, dus niet altijd nee zeggen, maar ik moet een antwoord hebben van hoe kan het oors? Hoe wordt het droegen? Hoeveel mensen willen het eigenlijk in de partij? In de partij? Ja. Nou, de uitgangspunten die ben in 2013 nog vastgesteld. Dus in die zin, dat is door de algemene ledengekomsten vastgesteld. En in die zin luidt de basis die luidt er. En dit is dus een uitwerking door een thinktank binnen de FNP. Maar dan kom je voort dadelijk op het helberen van dit plan. Den Haag maakt mooi, de provinciale steert, de partijen maken mij. En de Friesen, de inwoners van Friesland, zitten die er wel op te wachten? Nou, het is zelfs zo van, er moet wel wat gebeuren. Dus dat er nou maar liefst 70% van de inwoners het geen betrouwen in het regeer. Dus de ontwikkeling met code oranje, dat er al je politici van landelijke partijen zeggen, het met oors. En ik als FNP vinden we dat het oors, maar dat de politiek dichter bij de burger komen moet. En in die zin hebben wij op dit moment dus nou dit plan ontwikkelen. Je betekent dat nou de tijd riep is voor dit soort drastische verordeningen, want dat is nogal drastisch hè, wat je hem willen. Laten we even een paar dingetjes op een richtje zetten. Je willen redelijk viergeende autonomie van Friesland. Eigenlijk moeten de zaken, als het gaat om defensie en het buitenlands beleid, die moeten nog in Den Haag regelen worden. De rest al eerlijk oud? Wij vinden dat een heel soort taken dat die oerkennen naar Friesland. En dat smiet dus ik echt voordelen op voor de inwoners van Friesland. Neem eens in. Een heel duidelijk voorbeeld wat wij ook zien, dat is echt wetenschappelijk onderzoek naar die, en dat is dat regio's met meer volk, dat er een hogere economische groei is. Dus dan heeft meer werkgelegenheid en minder werklezen. Dat is één voorbeeld. Een ander voorbeeldje wat ik nou neem wil, er is op dit moment een discussie gaan over de situatie bij Heerenveen. Moet het nou op de Rijksweg moet er nou 100 of 120 rieden worden. Nou, het is te gek voor dat soks helemaal in Den Haag regelen worden moeten zoeken. Dat soort zaken die kan volle beter hier in Friesland besluiten worden. Maar dat kan ik wijzen dat dan bijvoorbeeld het Rijksweg van een paar onderdeel pak je als Friesland eruit. Brok als commissaris van de Koning had ik al zijn. Wij willen meer volg als provincie op het merk van onderwijs. Doch dat dan als een soort experiment. Maar hou Friesland wel lekker in staan als gewone provincie van Nederland. Ja, waarom had het zo vier gaan dan? Dus voor alle duidelijkheid, dit is een toekomstbeeld, een stip op de horizon, zou ze willen zeggen. Dus het kan stap voor stap kun je ook zaken opzetten in geerwerking, in oorlog zelfs met de bevolking. Dit is uitwerken door een thinktank en dat moet verder uitwerken. Maar er zit geen spoorboekje bij van wanneer dit werkelijkheid, realiteit worden moet? Nee, we vinden het heel wichtig dat zo'n uitwerking van de visie, sowieso de politiek, dat het altijd in goed oorlog gaat met de bevolking en dat je ook daarover praten met andere partijen zelfs. Dat je als FNP en dat FNP'ers zeggen van dit willen we onderzoeken en dit lijkt dus inderdaad die mooie stip op die horizon, zat je dat zeggen. Dat is één. Maar de Friesen die zitten hier toch totaal net op te wachten. Die vinden het toch een idioot plan. Je kent zoveel hier waarom in de tijd. Nee, want als het bijgelijks juist naar de politie een heel soort Friesen vinden die moeten zwargen hoe dat een heel soort zaken dus naar Grenzen gaan, naar buiten Friesland. Wat is er mis mee, bijvoorbeeld?
daarmee verdwijnt dus ook een heel stuk werkgelegenheid. De politie die zit nu in Grains, oorzaken zit in Zwolle of nog verder voort. Wij zeggen in het verleden via de Belgische politie Friesland, dat werkt heel goed. Dus dat kun je ook weer ombrengen. Maar dan moet ik heel onkeppelen worden. De reden dat ze het dus wel bij elkaar dienen als noordelijke cluster, het natuurlijk te krijgen, maar dat het efficiënter kan. En wil je weer een Friese politie of Friese rugbank hebt, dan moet er ook heel komen. Hoe wil je dat dan zien? Ja, als je naar decentralisaties van het taken oergongen binnen van het Rijk naar gemeenten en provincies, dan zie je vaak dat dat verdeliger is, dat het goedkoper is en vaak dat het beter is, effectiever. En je ziet dat de decentralisatie wat oergongen is naar gemeenten en provincies ik net weer veromdraaid wordt. Dus kennelijk heeft het vaak wel een succes geweest omdat ze het doen. De reacties op nota binnen net erg positief op dit verhaal. Dat is jouw conclusie. Wij zorgen dus... Ik lees stikken in de kranten waarin de melding maken wordt van het feit dat de FNP je vierste te vier in trog zit. Wat ben jouw ervaringen? Ben die positief? Het wij ik nog weer even zeggen naar bijgelijks die reacties op de uitspraak van Brok, dan wien er een heel soort positieve reacties op, een heel soort likes, een heel soort retweets, dat mensen zeiden van ja, meer citizenship van Friesland en benamelijk de voordeel die het opsmit, in termen van werkgelegenheid, bijgelijks een universiteit. Dat mensen daar dus heel positief op binnen. Ja. Dit was even electoraal, Sjen. De oude jaren hij als FNP je hem toch een beetje naar voren zijn laten komen over de magneetzweefbaan. Dat hij hem een punt maakte. Hij heeft toen een heel soort zetels in woon. Ja. Wie moet een discussie hij hem actief in roert. Daar toch in je profiel. Toch nou dit profiel te doen. Waarom eigenlijk nou 62 dat je hem oprichten binnen. Zet je als FNP dan net een spul in deelname weer een nieuw kabinet van Friesland? Nee, want de andere partijen die weten wel dat de FNP meer vroeg wil, meer citizenship van Friesland, dus dat is helemaal net nee. Dat zij ik altijd, net. Zij denken laten maar praten, die FNP, dat wordt hem toch net. Nee, dat is net zo, want in uw coalitieakkoord van deze periode bij Gelies hebben wij met elkaar opgepraat, dus ik maar de andere partijen, dat we meer citizenship willen over de spreiding van zorgvoorzieningen. Denk aan bij Gelies de Sionsberg, dat wij maar daar kijk ik ook in volgen. Dan zeg je, wij hebben meer verstand van in Friesland, hoe het hier ontdekt wat de spreiding wezen maakt van zorg. Maar doch dat dan als een deelgebied, doch dat als Friesland zelfstandig, maar blauw gewoon provincie van Nederland. Daar hoef je net autonomie voor te hebben. Nee, maar het uitgangspunt van de visie is dat Friesland een bijzondere plek krijgt binnen het Koninkrijk. Dus, maar dat ben we toch allemaal taal en cultuur? Ja, maar wat de FNP is dus meer citizenship. En dat het dus die voordelen opsmiet voor de inwoners van Friesland. Dat het bestuur dichter bij de borgen komt. En bijgelijks is het heeft ook Kabel Noord, de onlis van Breedborn nou. Nou, dat kennen we mooi als Friesland zelfs doen. En dat smiet dus ik op dat... Maar dat snap ik al je wel. Maar het oren, het wat een nationalistische toon. Dat je hem echt Friesland weer als een soort eigen natie hebben wil, liep het zo. Het is gewoon zo van dat wij als Friesland wat meer citizenship willen. En het heeft niks te krijgen. Nou, wat meer, het gaat wel wat verder als wat meer. Ik heb het stuk lezen en er worden natuurlijk een heel soort punten met een landsbrutsen voor meer autonomie, voor zelfstandigheid eigenlijk van Friesland binnen het Koninkrijk Nederland. Ben je net benauwd dat je strategisch zoen je als FNP vreselijk vergalopperen, omdat door partijen wil je er eigenlijk niks van weten, volgens mij. Als je juist naar Europa... Nee, ik bedoel Friesland, binnen Friesland. Vergalopperen je mezelf net als FNP? Ja, nee, maar ik wil toch even het vakbeeld uitzien van dat dit binnen Europa al heel gewoon is. Jouw is antwoord op de vraag. De komende verkiezingen, Jim zet hier misschien op in, dat zou heel goed kennen. Dit is je punt, dit is je kroonjuweel, als ik het maar even zeggen. Je hoort de partijen zeggen, ja, FNP, het goed met hem. Nog eens, het is een toekomstvisie van lange termijn. Ja, maar dit is wel wat je hem willen, toch? Dit zit in je vezels, om het maar eens even maar Rutte te zeggen. Ja, dit heeft altijd het uitgangspunt geweest van de FNP. Ja. En je maakt er nou werk van. We hebben het uitwerken, we hebben er werk van maken. Maar juist naar het aspect citizenship en wat mensen zelfs dwang kennen. Dus juist bij Lies nou ik al het café van werken en het IEP-gemeenschapsfonds. Wat hele grote successen west hebben. En dat mensen zelfs mee aan de slag gaan. Ja, maar de vraag wat je dan niet nog zelfstandig worden, Matte?
denk het meeste Friesen dan nee, zeggen ze zullen. Maar Uiteindelijk mag je toch wel kiezen voor iets wat natuurlijk breed droegen wordt in de gemeenschap. En je hebt natuurlijk Catalonië, Wales, of ze zelf wel de binnenoren parten van Europa, daar doen ze dit al. Maar daar is de politiek ook heel los. Min boven dat ik nog rieke gebieden. Friesland is dan net een vergelijking met dat soort regio's. Het is, elke regio die zit op zichzelf, maar we zeggen dat in Europa een heel soort regio's binnen die het zelfs lietser binnen is Friesland, die het wel dat extra voeg, die extra citizenship krijgen. Denk eigenlijk zo'n eiland van de kust van Finland, maar 27.000 inwoners en die dus volle meer voeg krijgen. En daarmee is er een heel soort extra voor de bevolking budgetten. Maar daar wil je misschien vragen naar uit de bevolking bij. En dat mis ik in Friesland. Want Jim zet het wel op elkaar. Maar in Friesland wordt er net op praten. Ik net in de tijd dat het nog net gebeurt. Die, al die 60 hier dat je met al in het programma staan. Als je dan maar naar de situatie zien dat een heel soort mensen nou net tevreden binnen over de situatie in politiek Den Haag. Dus er moet wat gebeuren. Hè? Ja. Het kan net zo wezen. Het is uit de tijd dat alles in Den Haag besloten wordt. En heel veel mensen die willen dat er wat ontdiend wordt. En dit is van de FNP een van de antwoorden op die vragen dat wij daar verordening in ombrengen willen. Oké, nou, we zijn altijd ongeslacht en dat het inderdaad onderdeel wordt aanzet van je verkiezingsprogramma. We laten even zien naar hoe uw cartoonist Gergo van Beek naar dit onderwerp zelfstandigheid van Friesland jongen het. Prachtig. Postumus, dus een dream met die. Nou, we zullen inderdaad zien wat dit oplevert uiteindelijk. Ik voor de FNP. Tegen dank voor je komst naar het politbureau. En we hopen dat je beschikbaar blijft over dit programma vanzelfs. En nog een nog keertje, want jou ben jeetje. Ik nog een keer. Zeker? Ja. Want zelf hier het politbureau, bedankt voor het zien en graag ontnijden weekend.